Want heel makkelijk giet het net, het onderhandelen met de Chinezen. Vanmorgen komen ze, wat letter als afpraten, om bij proefborkerij naar Bosmazaten. Want juist die let is er nog onderhandelen over de biogasinstallatie. Het biedt het laatste spannend. Ik bedoel, Chinezen die kennen heel goed googelen. En we hebben een bepaalde lijn die we houden moeten om daadwerkelijk een mooi contract tot een mooi project brengen te kunnen. Chinezen zijn al heel goed in chaos scheppen. En op het moment dat jou dan verbuisteren binnen van de chaos, dan slaan ze het daar. Dat is de kunst om in die chaos overeind te blijven. En inderdaad je focus te houden en zeggen, zag we dwan en net oors. Douwe Faber is van E-Quadraat, stier met Leeuwarter Oosterhof Holman, zullen zij de biogasinstallatie leveren. Er had een zo'n titel zitten. Handelsmisjes hebben verskate keren een bezietebracht onder Liang. Maar de koer vanmiddag lang om laat tekenen worden. En de verwachting is dat er nou meer achterwij komt. We praten nu inmiddels ook over de volgende 4 projecten waarvan wij misschien wel iets lichter deel doen gaan. Maar wel een aanzienlijk deel doen gaan. En we hopen dat wij oren op termijn dat wij componenten van biogas daar maken voor de Europese markt. Dus het is eigenlijk een opstap naar een hele rieke toekomst. Een boppenslag? Ja, een boppenslag op zijn vrije seizoen, absoluut. De Chinezen willen ik graag dwarsem en dus gaat de interesse verder als alleen nog maar de biogasinstallatie. Vraag is of ze het zelfs niet kennen. 我们中国呢也有好多家能够建造早期发酵系统的设备的企业。那么我们对这个中国制造的这个设备和 DBL 公司提供的设备呢进行了。Het kost het dan wat tijd, zaken dwan, maar Chinezen, maar de verwachting is wel dat het een dwarsem effect heeft voor het Friese bedrijfsleven.